Minister Schouten, Deputado Crane, miembro de prensa, Comunidade de Bonaire. Feliz tarde, meu nome é Carol Ensoliano e me chamo bom menina em rueda de prensa de AWE, já viernes 26 de maio. AWE nós também tem rueda de prensa conjunto com a entidade pública Bonaire e também Rijksdienst Caribes Nederland, e essa aqui está em conexão com a visita de trabalho do Minister para Pobreza, Participação e Pensão, que é o Ministério de Assuntos Social e Labor, SZW de Boca de Pueblo, senhora Carola Schouten. Primeiramente, Minister Schouten lhe a palavra, depois de qua Deputado Crane lo dirige mesmo na Bolsonaro e de maneira costumba nós passa para a ronda de pergunta para a prensa. Primeiramente, nós seguimos com o Minister Schouten. Woord is nu. Mashi danki en bontadi, goedemiddag. Mashi danki dat u mij wederom ook welkom heeft geheten op uw eiland. Vandaag kwamen we, maar ook gisteren al, met velen bij elkaar voor een armoedeconferentie. Een conferentie die we liever niet nodig hebben. En toch is het wel nodig. Iedereen kent mensen die meerdere banen hebben en toch niet rond kunnen komen. Kinderen die zonder ontbijt naar school gaan. De moeilijkheden waarin vele Bonaireanen ook verkeren om ook elke maand rond te komen. En de uitdagingen op de eilanden zijn groot. Maar de wil om hier aan te werken is nog groter. Tijdens de armoedeconferentie was iedereen het dan ook met elkaar eens. De focus moet van armoedebestrijding naar werken aan welzijn en brede welvaart. En de afgelopen tijd zijn hiertoe ook al verschillende stappen gezet. Maar we zijn er zeker nog niet. En de huidige economische situatie heeft het ook nog eens moeilijker gemaakt. We moeten met elkaar daarom kijken wat er nog meer nodig is en dat ook opvolgen met actie. En daarom is het goed dat we na gisteren en vandaag de handen steviger ineen hebben geslagen. Want werken aan welzijn en welvaart vraagt samenwerking. Tijdens de conferentie heb ik toegezegd dat er extra geld komt voor het programma armoedebestrijding van het OLB. Ook komt er geld om mensen te helpen met hun specifieke behoeften. Want regelingen moeten er voor mensen zijn en niet omgekeerd. En ik heb ook toegezegd dat voor geheel Caribisch Nederland de onderstand voor alleenstaanden en de AWW per 1 oktober 2023 verhoogd wordt. En we zetten ook de regeling voor dubbele kinderbijslag intensieve zorg door. Ook wordt de energietoelage voor huishoudens met een laag inkomen verlengd voor 2023. En we bekijken samen met het OLB hoe deze het best kan worden ingevuld. Zodat het juist bij de mensen terechtkomt die het hardst nodig hebben. En uiteraard gaan we binnenkort ook in overleg met de eilandbesturen van Statia en Saba, omdat deze maatregelen ook voor hen gelden. En deze maatregelen die nemen we extra, maar die staan los van de stappen die we nog aan het zetten zijn nadat de Commissie Sociaal Minimum Caribisch Nederland met haar bevindingen en adviezen is gekomen. En begrijp me goed, ik snap het ongeduld bij u. Het ongeduld over het uitblijven van duidelijkheid over dat sociaal minimum. En dat ongeduld deel ik ook. Tegelijkertijd moeten we het ook goed doen. En ik herhaal en ik benadruk, het sociaal minimum wordt vastgesteld. Na de gesprekken vandaag en ook met het bestuurscollege kan ik toezeggen om binnen 2 maanden na het verschijnen van het rapport duidelijkheid te geven over de vervolgstappen. En ik wil ook realistisch zijn. Er gaan stappen gezet worden, maar niet alles kan in 1 keer. We moeten het met elkaar, werkgevers, OLB en andere betrokken, waar kunnen maken. En als ik iets beloof, zonder dat ik het niet waar kan maken, dan heeft u er ook niets aan. En we moeten uiteindelijk allemaal ons steentje bijdragen om dit grote vraagstuk van armoede aan te gaan. Of beter gezegd, misschien moeten we al onze stenen bijdragen. Maar ik heb ook gemerkt dat die bereidheid er is. Ik ga afronden. Zoals ik al zei, er liggen uitdagingen. En de maatregelen dragen bij aan het verkleinen ervan, maar er zijn nog vele stappen nodig die moeten volgen. Dat voel ik ten diepste met u mee. En deze te nemen stappen hebben mijn volle aandacht. Ik beloof u om te zullen blijven duwen en trekken om verbetering op de eilanden voor elkaar te krijgen.
En werken aan welzijn en aan brede welvaart gaan we met elkaar aan. Ik herhaal nogmaals, met elkaar. Want dat was absoluut ook de wil die alle betrokkenen de afgelopen dagen uitgesproken hebben. Ook ik. Ik dank u en graag tot een volgende keer. Dank u en tot ziens. Ayo. Dank u, minister Schouten. Diputado Crana, palabra para diputado. Boa noite. Me também estou sumamente contente de estar aqui hoje noite para dar um resumo chiquito de conferência que nós passamos nos últimos 2 dias. Estava sumamente intensivo. Camina nós a intercambiar diferentes ideias com diferentes partidos que está aí, de Aruba, Curaçao e também de parte de Holanda, ministro de TEI e ministro de, entre outros, Curaçao também de TEI. Estava sumamente intensivo. Nossa papel não bom, nossa mira incentiva nan de outro país, não com não tapak aan, não situação, nossa ideia na novo e a palavra concreta com a bindilante de essa que estava de taco, tá junto nos meses raciais, passou junto nos por logra. Nós estava no momento nan também de discussão nan bastante intenso, passou nós como OLB conhecer do do pueblo e nós tá quer sa que dia nós está aí, fecha. Nós compreender também de parte do ministro que está difícil para dar uma fecha se nós sabe que está saindo foi do rapport. Dus dingen sei, nós estava eens com o outro que já tá bom para guardar riba o rapport. Pero sim, me está contento que o ministro a fazer toezegging depois de nossa discussão forte que o rapport sali dentro de 2 lunas e lo dá nós contexto fijo tocante esse. Dus na final me estou contente que nós passamos 2 dias aqui e que juntos nós seguimos trabalhando. Dingen que o OLB também tem sua responsabilidade e o ministro também we moeten onze steentje bijdragen. A mim também nós também carga nos barranca para dragen bij, para al final nós temos que chegar de pobreza, nós temos que bij para prosperidade para toda gente. E essa é também a direção que nós queremos. Desde a conferência que nós decidimos, que nós não estamos mais de pobreza, nós também para prosperidade. Dank u. Dank u, deputado Crana. Nós vamos passar mais hora over para a parte de pergunta para a prensa. De maneira sempre, me pedir para ter a pergunta na cortico e conciso. E, ao caso, nós fazemos mais tanto pergunta possível de tempo que está disponível. Na quem me pode dar a primeira pergunta? Sim? Ok, Fittipaldi Peters, de parte de Boneriano. Sim, minha pergunta está na papimento possível, não? Sim. Na quem você dirigir a pergunta? Me quer na ministra. Na ministra? Sim. De com a turma assim tanto tempo, dus voor die stress aan acaba, para chegar na decisão. Essa aí que me indico. Para sobre a manifestação, agora tu chega na decisão para toch bij fazer algo para trazer cambio, dat is necessário. Oké, zijn vraag is aan u. Waarom heeft het zo lang geduurd, 13 jaar tussen haakjes, om nu de beslissing te nemen? Of was de manifestatie van een tijdje geleden de reden dat er nu pas een besluit genomen gaat worden? Het onderwerp van het sociaal minimum staat al langer op de agenda, maar het is wel steeds eigenlijk duidelijker geworden ook de roep vanuit de eilanden om dat ook echt vast te gaan stellen. Dat hebben wij zelf gezien, dat heeft de Tweede Kamer ook gezien. En ook de nood die de mensen zelf ook laten zien, maakt dat wij daar ook niet bij weg kunnen kijken. En het raakt ons ook. Wij zien ook hoe zwaar het hier is. Dus dat heeft er allemaal eigenlijk aan bijgedragen. Dat we nu ook zeggen, we willen ook het sociaal minimum gaan vaststellen. Daarvoor moeten we wel goed inzicht hebben in wat dat sociaal minimum dan is. Anders krijgen wij daar ook heel veel discussies weer over met elkaar. En daarom is de commissie onder leiding van de heer Todé ook bezig om dat goed in kaart te brengen. Zodat we dat ook straks daar de keuzes in kunnen maken. Sí. ¿A quién puedo una siguiente pregunta? Ja, Lieder Nicolaas voor de Bonaire krant, online krant hier op Bonaire, in het Nederlands. U heeft een behoorlijk bedrag in het vooruitzicht gesteld. Er wordt ook erbij gezegd, Bonaire zal
een soort regierol spelen daarbij over, ik neem aan, de verdeling daarvan. Maar hoe ziet u dat? Heeft Bonaire het alleen voor het zeggen? Of hoe gaan we doen? Want we weten bijvoorbeeld elke keer dat er kritiek is dat er een onderbesteding is. Er ligt geld en er wordt niet besteed. Nou, hoe gaan we nou echt weten dat het besteed wordt en goed besteed wordt? Ja. Dit is ook een van de onderwerpen die wij vandaag besproken hebben met elkaar in het gesprek met het OLB. Want we weten van de energietoeslag dat er nog veel geld over is. En we hebben dat juist gegeven zodat het bij de mensen ook terecht kan komen. En wij hebben ook gezegd van kijk wat er nog meer mogelijk is om de mensen te bereiken. Kijk ook goed naar hoe streng de regeling is misschien. Dus hoe ingewikkeld het is om hem aan te vragen. Maar gebruik ook bijvoorbeeld mensen en organisaties die gewoon het vertrouwen hebben. Zodat ze de mensen op het eiland ook kunnen bereiken. Ik heb ook daar mijn hulp bij aangeboden. Als dat nodig is. Maar het is uiteraard aan het OLB om dat zelf ook te besluiten. En wij hebben nu inderdaad ook geld voor armoedebestrijding aan het OLB gegeven. Het OLB heeft zelf 4 pijlers ook benoemd waarop zij willen inzetten rondom armoedebestrijding. Daar willen we dat geld ook daar ook aan besteed kan worden, zodat het ook mogelijk is dat het niet alleen woorden zijn, maar dat het ook tot daden over kan gaan. Maar het OLB heeft hier zelf ook ruimte om daar de keuzes in te maken. En dat is ook in andere gemeenten zo. Gemeenten krijgen ook van ons geld in het Europees deel van Nederland. Om daar ook zelf keuzes in te maken rondom armoedebestrijding. En dat kan nu het OLB ook doen. ¿Más pregunta? Ja. En dan nog één vraagje erover. U heeft een bepaald bedrag beschikbaar gesteld. Ja. Daarbij komen er ook nog aanvullende maatregelen daarnaast. Komen we dan in de buurt van het vaststellen minimum? Of hoe moeten we dat zien? Is het een behoorlijke stap in die richting al? Of is er al iets bedacht van wat het minimum ongeveer zal moeten gaan zijn? Nou, het minimum, heel helder, daar heb ik die commissie Todé voor. Die kan dat ook goed onderbouwen. Die kan de specifieke situatie ook op de verschillende eilanden ook daarin betrekken. Dat is ook hun opdracht. Het geld wat ik vandaag heb aangekondigd en ook de verhoging van de onderstand voor alleenstaanden en voor de ABW, dat is weer natuurlijk een stap op weg. Want we gaan niet stilzitten ondertussen als een commissie ook aan het werk is. Wij moeten ook nu steeds stappen blijven zetten. En dat heb ik vandaag ook willen laten zien. En dat we dat dus ook doen. Dus wij wachten niet alleen op de commissie. Maar ik weet nog niet waar de commissie precies mee komt. En ondertussen gaan we dus ook door met meer regelingen. ¿Y más preguntas? Ik zal even aan mevrouw Kranen en het Papimento vragen. Bossanti uma ideia acaba kung tabay hasiku kiko tabay hasiku esenko apone disponível hoor aqui tem alguma ideia acaba of ta award tabay hinka tem outro kiko lo bay hasiku ne. Dank u voor de pergunta. Para nós também, essa aqui é como surpresa que nós temos aqui extra. Dus esta é boa iniciativa de parte de Holanda que nós temos aqui. Nós estamos sumamente contentes que sei. E me que tem diferentes projetos, tem diferentes necessidades, por nós lohaya e caminho correto para hinkele. Dus nós também vai que sei mais pronto possível para que uma tem mais necessidade para por usar aqui. ¿Tem más preguntas? ¿No? Si no tem más preguntas de prensa, me que agradecer a prensa para dar presença e também para perguntar assim. E assim nós chegamos na final de nossa rueda de prensa de AWE. Danke para Uniturco a sintonizar-nos e até a próxima oportunidade.
Ja, mensen, waren we net een klein beetje hersteld van de corona en de lockdowns, krijgen we dit weer. Goedenavond. Steeds meer huishoudens komen in de problemen door de energieprijzen van dit moment. Door de almaar stijgende gasprijzen schiet de energierekening omhoog. Gas is ineens peperduur, 500.000 mensen hier in de problemen. Maar de demissionaire regering en Wopke Pandora Hoekstra, die het allemaal ook niet aan had zien komen, beloven ons te redden met wat losse ducaten uit de schatkist. Ja, die vermalendijde Russen en Chinezen en die zeurende Groningers ook altijd. Maar hoe zit het nou eigenlijk echt met de gasprijs? Consumentenprogramma Radar. Een warm huis en warm water zijn eerste levensbehoeften. Maar hoe kan het dan dat met enorm stijgende energieprijzen de energierekening voor een groot deel uit belasting bestaat? Ja, de gasprijs stijgt internationaal. Maar tegelijkertijd wordt er hier ook nogal veel belasting geheven op deze eerste levensbehoeften door Rutte en Friends. Ook in het kader van het milieu. Maar hoeveel eigenlijk? Radar rekent het even uit op een viltje. €1313 is belasting. Dus dat is nagenoeg 50% wat je aan belasting kwijt bent. 50% is belasting. De helft van je gasrekening dus. Leuk weetje, waarin ook weer BTW over accijns wordt geheven. Belasting over belasting. Dus als de gasprijs omhoog gaat, is het ook kaching, kassa voor onze regering. Die nu ook wel voelt dat ze een beetje